Ik je meer veel eruit hellen. Die ziet echt behoorlijk steken. Als ik er niet uit hellen, ik die eruit hellen. Want die vond ik verdedigend, hij bracht er helemaal niks. Hij speelt een rondo, hè. Dus die bal die gaan en hij rond van die naar die naar die, maar die pakt nooit een bal. Ja, ik denk, zullen er maar eens goed naar, hè. Maar die is verdedigend echt heel matig. En hij kan aardig voetballen, maar dat is een type die mij de tijd aan en mij het zitten van wat betekent het nou om op dit niveau te voetballen? En wat wordt er dan echt van die verre? Nou, dan moet er zelf een analyse maken van, ja, en misschien komt het er dan achter. Hij moet leren echt gasten aan. En dan kan je beter een uur spelen en kapot wezen, dan dat je probeert 2 keer 3 keer te spelen en het volhouden willen. Ja. Nou, Hij wel goed voetballen ook af. Ja, wat kan er goed? Hij is technisch. Hij is technisch. Dribbelen. Ja, Ja. Ja, dribbelen. daar ben ik het helemaal mee. Hij kan dribbelen. Hij is net van de bal aan te klein. Nou, en wat is het effect ervan? Dat hij wel eens een linie oerslaan kan, mandjes voorbij gaat. Ja, nou, maar dat je een mandje vergelijkt en kom maar station verder en dan. Dan maar een paasje aan. Juist, Of zitten. ja. En Of dat- zitten, op een paasje aan. En ik vind dat er weinig paasjes houdt. Ja. Dus zijn effect is, zijn inbreng, vind ik dat dus ver. Net dat ik zeg van, wow. Dus ik vind dat de dingen had. Maar dat is niet midden in een proces. Dat is raar voetbaltaal, ja. Maar het moet nou zoveel lang gebeuren, wil er echt een goeie worden. Ik vind hem net goed. Dit is een jongen die leren moet van, wat kan ik met mijn kwaliteiten betekenen voor een team. En dat er dat van me kan krijgt, wordt een hele goeie.